Ajax hield Jody Lukoki uit ons sportclub Cambuur. Lukoki kan bij Ajax net op een soort voetbalminuten rekenen in het eerste elftal. Hij had wel nog dan een seizoen bij Cambuur. Lukoki trainde van de morgen al mee en werd mogelijk morgen al opgesteld in de eerste competitiewedstrijd tussen NAC Breda. Melkveehouders moeten haar een kei in de grijden zetten in steen van binnen. Dat kan voor boeren zelfs goedkoper wezen. Totdat blikken uit nieuw onderzoek van de Wageningen Universiteit en de Louter Dairy Campus. Boeren hoeven bijgeliefd geen gas te meren en heer en dong op te slaan. Toch het mooie simmerwaar is het druk bij de Frieske sloezen. De sloerswachters hebben de handen vol om alle toeristen veilig en vlot de provincie in en uit te helpen. In juli bijgeliefd passeren er 9.000 boten de Johan Frieso-sloers bij Starum. De telefoon- en internetverbinding op het staatskantoor van de gemeente Ljouwert doch het weer. Door een steuring lijnen de servers van de gemeente er juist eruit. Ambtenaren konden daar toch haar werk net waan. Ik werd net mogelijk om paspoorten of rijbewijzen op te heljen. Zinnen en op plakken tropisch warm met temperaturen tussen de 28 en 24 graden en haast geen wind. Joen, maar benammen ik vannacht buien met tonger, hagel en windstjetten. Morgen zinnen en 24 graden.